3, 2, 1. Goedenavond, beste dames en heren. U ziet met mij omdat ik ben Thomas Bond en wij geven u vandaag het weerprogramma. Het ziet eruit dat het gaat sneeuwen/regenen. Het is er niet bijzonder. Vrij kut weer, zoals normaal in België. 0,00004% kans op zonneschijn. Oké. 99,9999% kans op goed weer. Jee. En de... nee, een vuurtoren. Een fire tower. We hebben hier alle stootjes op de rij. Die zijn te koop. 3 biggetjes. Zijn in de aanbieding, 2 kopen, 1 gratis. Fantastisch. En dan die nerds die daar helemaal van achter zitten. Hey Arno? Ja, ja. De droezen van de klas. Ja, we kunnen niet inzoomen, want we hebben een brakke Samsung Star. En Gio. Cylinder. En ook geen middeleeuwen. Tiraan ook. Doe je even serieus? Tom. En dan zijn we terug bij u gekomen. Wat vind jij van Tom en Rappers TV? Het is een zalig kanaal. Ik geef het zelf uit, gewoon de tuin. Dat is kei chill. Oké. Wat vind je van dit klaslokaal? Ja, een beetje naar Auschwitz, vooral de muren en kapot nog erin. En dan nu terug Nasserman. Nasserman, wat vind jij van deze klas? Meer uit je optie. Oké. Wat vind jij van die herkapsel? Het ligt er niet. Die ken de bezig. En een pot verf van de keer. Ja, nee. Oké. Dank u voor uw commentaar. En tot morgen. Of overmorgen. Jullie bellen. Tot morgen, hè. Greet.